Een voele brand eind 2017 lei het lichtpunt in Kalmersweg volslijn in de Jiske. Intussen ben we 3,5 jaar verder en stiert er een gloednij pand. In het lichtpunt worden mensen opvangen die het biegelieks maar hadden zelfs in de knoop zitten. Nou binnen de 12 plakken beschikbaar, maar dat worden er volle meer. Het zijn eigenlijk 2 appartementencomplexen met 20 appartementen in zitten. Het zijn wel 20 appartementen, maar ze zijn ook al oors. Er is eigenlijk net één appartement hetzelfde. Er zijn wat grotere appartementen waar ik meestal maar bijwonen kennen. Maar er zijn ook appartementen, er zijn studio's waar de keuken als het ware in de woonkamer zit. Nou, dat ben voor de meesten niet alleen binnen. Nou, daarmee kunnen we dus ook verschillende mensen opvangen in verschillende situaties. En mensen die er even crisis binnen, die kunnen bijvoorbeeld in de studio's. De nijbouw jet ik bij de aardbouw, om het zo maar te zeggen. En het jet er eigenlijk om dat wij mensen maar verschillende vragen zo goed mogelijk ophangen kunnen. Dus deze appartementen die binnen bedoeld voor mensen die het zichzelf uiteindelijk weer herpakken kunnen, om het zo maar te zeggen. De nieuwe appartementen die gebouwd worden binnen om mensen een eigen plakje te aan. Op termijn is het de bedoeling de bewoners van het lichtpunt de meerskip erin te helpen. Om die tijd kunnen zij een appartement hieren van het lichtpunt. De wenten binnen Dworsum en Gaslees bouwt. De bouw van de complexen is al een heel eind, maar nog net rond. Wij krijgen de sleutels zeg maar, vlak naar de bouwvak. En dan betekent dat wij vanaf die periode de zaak verhuren gaan. En dat betekent dat er vanaf september proberen wij er alvast 10 mensen in te krijgen. En aan het eind van het jaar willen we alles vol hebben. Dat is de hele planning.